Gasdrogerijen zijn voor een groot part afhankelijk van de boeren en het waar. Hoe meer gas de boeren van het land helpen, hoe drukker ze het hebben bij de drogerijen. De laatste jaren had het droge waarde verzorgen dat het gas maar min groeide. Dit hier binnen de omstandigheden een stuk beter. En dat vernemen ze ook bij de gasdrogerij op het Pijn. Nou, dat van hier rennen we sowieso al 1000 ton voor op Auron hier. Er is genoeg wetter van. Eigenlijk, nou, ik ben wat te volle. Maar wel zodanig dat de boeren genoeg fretten voor hun kei winnen kunnen in de kuil. En dan hebben ze aardig gas oer. Wat ze dus broeken om zelf te droegen. Van al het gas dat binnenkant op het Pijn wordt veevoer maken. Bijkelijks biks voor de kei. En dat is een product dat het op het stuit goed docht bij de boeren. Omdat het financieel gunstig is om biks te kepen dat maken is van gas. Nou, het gewone krachtvoer wat boeren broeken voor hun vee. Er zit een heel soort graan in verwerkt. Er zit onder andere ook een soort eiwit uit soja verwerkt. Nou binnen op momenteel dus de graanprijzen heel erg hoog. En de eiwitprijzen zijn heel erg hoog. En ja, dus dat maakt het gewoon het hele krachtvoer. Dat wordt gewoon heel erg duur. En in vergelijking dan is het gasdroegen. Dus die gasbrak, die is dan volle goedkoper. Op het stuit binnen er staan 300 boeren die het haar gas droegen lid op het Pijn. Die zoenen direct voor kiezen kunnen om het gas zelfs op te slaan. Maar daar maken ze haar bij de gasdrogerij voor eerst net druk om. Wat ze oerhouden volgend hier nog. En dan hebben ze nog oude kuil. Ja, maar jou vraagt, hoe is die kwaliteit dan nog? Ja, die ene die stapelt het op het heem op. En het volgend jaar heeft hij nog een keer een oerskat, stapelt er weer op. Ja, dan moet je jou vragen wat voor die boer dan goedkoper is. Misschien hier het achteraf wel goedkoper geweest om zijn gas te droegen. Nou, gasbrak is gewoon heel goed houdbaar.